Ik ga op bezoek bij mijn zus. Het is zaterdagochtend en ik heb zin om haar te zien. Ben je benieuwd? Oh, nou zij is er niet. Hey, Sarah. Hoi, Bob. Kom verder. Ja. Dit is Sok. Dit is Gemma. Jeetje, Anke Bonnie, wat woon je hier mooi, man. Gaat de boer hier geen gras maaien? Ik ben heel blij met de boer hier. Want die is niet zo precies in zijn werk. Dus hij doet heel rustig aan. En daarom komen er allemaal bloemetjes op. Ik vind het mooi. Waarom doe jij steeds zo met je handen? Zo van... Aha. Ik ben gebarenjuf. Oh. Dus ik leer mensen gebaren. Ook kinderen. Hé. Hey. Zit er niet een combinatie in tussen een muziek, een liedje? Ik ken een liedje over de boer die op een boerderij woont. En die heeft ook een geit. Ga ik het liedje zingen? En dan ga jij het liedje doen met de gebaren? Wat een leuk idee, Zaken. Proberen? Super. De boer is boos. Boer? Doe je met deze van goed. En dan haal je die zo langs je schouder. Goed zo. De boer is boos. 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 Dus. En daar moet je ook boos bij kijken, anders dan werkt het niet. Dus boos. Oké. Okay. De boer is boos. Tjonge, jonge, jonge. De boer is boos. En weet je waarom? Geitje heeft in de tuin gezeten. Geitje? Geitje? Ja, dat is het sikje van de geit. Geitje? Geitje? Ja? In de tuin gezeten en dan wijs ik gewoon. Dus geitje heeft in de tuin gezeten. Oké, dat is zien hoor. Geitje heeft in de tuin gezeten. Geitje heeft van de sla gegeten. Sla? Sla, dat is met twee vingers. Alsof je de sla door elkaar husselt. Oh. Sla. Ja. Geitje heeft in de tuin gezeten. Geitje heeft van de sla gegeten. Daarom domme dom. Domme domme dom. Daarom. Oh, daarom. En hoe doen we dan domme domme dom? Ja, die kun je zo doen maar. Oh ja. Dat hoeft niet hoor. Je kunt ook gewoon ja, daarom. Daarom. Domme domme dom. Geitje mek, mek, mek. Geitje mek, mek, mek. Geitje mek, mek, mek. Jij mag niet meer uit de wei. Ja, die is een beetje lastig, hè. Dit is het gras. Oh. En dit is een soort ruimte. Dus grasruimte. En dan zeg je wei. Oké. Okay. Geitje mek, mek, mek. Geitje mek, mek, mek. Jij uit de wei. Geitje mek, mek, mek. Geitje mek, mek, mek. Jij hoort op de boerderij. Oh. Dus jij hoort op. Ja, dat hoort bij. Dat doe je in één keer. Hoort op de boer. Boer. En dan het huis van de boer. De rij. Boerderij. Hoeft niet vierkant, mag je gewoon een beetje rond doen. Boerderij. Ja. Hé. Dan had die geit de eerste keer van de... Sla. Sla gegeten. En nu heeft hij van... Wat zullen we doen? Volgens mij vinden geitjes worteltjes ook heel lekker. Worteltjes. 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 Kijk hoe die gaat. Okay. De boer is boos. Tjonge jonge jonge. De boer is boos. En weet je waarom? Geitje heeft in de
gezeten. Geintje heeft van de wappeltjes vergeten. Daarom domme, domme, dom. Geintje mek, mek, mek. Geintje mek, mek, mek. Jij mag niet meer uit de wei. Geintje mek, mek, mek. Geintje mek, mek, mek. Jij hoort op de boerderij. Dus we hebben boer. Boer. Het gebaar voor boer. Boer. En we hebben geit. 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 We hebben sla. We hebben boerderij. Boerderij. En we hadden in de wei. Wei. En de worteltjes. En de worteltjes. Oh ja. Nog één keer die van die worteltjes doen. Ik wil het zo net goed. Laatste keer. Oké. Okay. De boer is boos, tjonge jonge jonge, de boer is boos. En weet je waarom? Geintje heeft in de tuin gezeten. Geintje heeft van de worteltjes gegeten. Daarom domme, domme, dom. Geintje mek, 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 geintje mek, mek, mek. Jij mag niet meer uit de wei. Geintje mek, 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 geintje mek, mek, mek. Jij hoort op de boerderij. Jij hoort op de boerderij. Jij hoort op de boerderij. Klaar! Ja. Dit was muziek met Meeste Zaken deel 7. Samen met Anke Bonnie. Dat is jouw naamgebaar. Zaken. Vanwege de gitaar. Ik ben Zaken. Hoe doe je meester dan? Meester. Oh, meester. Zaken. Nou, dat is mooi. En hey. Ik ben Anke Bonnie. Anke Bonnie, ja. Gebarenjuf. Dit was hem. Doei. Doei, tot de volgende keer.